Hey guys! Het is lang geleden, maar we gaan vandaag iets doen waar heel veel van jullie om hebben gevraagd. Ik denk hetgeen waarmee ik nogal het meest bekend ben geworden op YouTube, naast Amerikaans snoep uitpakken, namelijk Japans snoep. Een tijdje dacht ik van, zal ik nog wel dit soort video's gaan maken? En toen dacht ik laatst van ja, waarom niet eigenlijk? Ik heb weer allemaal nieuwe setjes gekregen van Most Cutest. Ik zal de link in de beschrijving zetten. Dat is een website waarbij je ook dit soort Japanse snoepsetjes kan kopen en nog veel meer andere leuke dingen. Vandaag ga ik dus deze kit maken. Ik ga proberen om het goed uit te spreken. Dit is de Meiji Mino Naru Shake Grain Jelly DIY Candy Kit. Waarom zijn die namen altijd zo freaking lang? Hij ziet er spannend uit. Er zitten een soort van jelly bolletjes op de voorkant en er staat ook al jelly in de titel. Door het woord jelly word ik altijd een beetje bang, al vind ik het wel altijd heel leuk om te zien en te voelen, maar ik weet niet of ik het lekker vind om te eten. Maar goed, we gaan het gewoon proberen. Oké, dit is de inhoud. 1, 2, 3, 4 zakjes, een soort van rietje en een lepeltje. En ik heb natuurlijk water nodig, dat vergeet ik altijd, dus ik ga nu even een glaasje water vullen. Water. Ik heb eigenlijk wat dorst. Oké, we gaan deze bakjes van elkaar loshalen. En dan moet ik deze vullen tot de tweede rand van onder met water. Ah, nee! Ik ben heel slecht altijd in schenken. Shit, ik knoei gewoon allemaal water. Such a failure! Oké, ik heb het weer eventjes een beetje georganiseerd. Nu ik dit bakje heb gevuld met water, ga ik dit blauwe zakje erbij doen. Niet mijn meest favoriete geur. Dan gaan we natuurlijk eventjes roeren. Oké, dit gedeelte vind ik een beetje moeilijk. Ik moet deze zakjes open gaan maken. En dan moet ik er een lepeltje water in doen, in het zakje. En dan moet ik die vervolgens in dit water gaan dumpen. Ga ik dus in dit zakje ga ik water doen. Oeh, het lukte. Het lukte, het lukte, het lukte. Yeah, yes we did it. Ga ik nu dus dit in dit water druppelen. Ik ben benieuwd. Oh! Oh, worden gewoon van die jelly balletjes. Mooie kleur hebben ze. Ik heb nu dus hier allemaal van die jelly balletjes. Het lijken net kikkervisjes. Ik ving vroeger altijd kikkervisjes in de hoop dat het dan kikkers zouden worden bij mij thuis. Maar helaas, geen kikkervisjes vangen jongens, die horen thuis in de sloot. Daar gaan we weer. Beetje kneden, denk ik maar. Ook het gevoel dat dit veel vloeibaarder is. Zou ik iets verkeerd gedaan hebben? Oké, ik ga het toch doen. Ik heb gewoon een hele bak vol met jellies. Oké, volgens de beschrijving moet ik nu roeren. Ik snap niet helemaal waarom, maar ik moet ze even roeren. En dan moet ik ze eruit scheppen en in dit bakje doen. Oh, en het is maar goed dat ik het niet heb weggegooid, want ik wilde eigenlijk dit gewoon gelijk gaan weggooien. Maar blijkbaar moeten ze het laatste roze zakje hierin. Van roze kleuren word ik altijd blij, want de smaken zijn vaak heel lekker. Oeh. Wow. Het is bijna een soort van suikerspin met mintgeur. Oh, dit is echt zo'n fluffy spul. Wow, het schuimt helemaal. Wow, het komt ook steeds verder omhoog. Wow, het blijft zo bizar jongens. Ik heb al zoveel setjes gemaakt en het blijft bizar. Wow, oké. Ik denk dat het wel een beetje klaar is met rijzen. En dan moet ik deze er dus weer in doen. Oh, maar ze verdwijnen gelijk helemaal. Waar zijn ze nou? Dit is gewoon... Waar zijn ze gebleven? Oké, ik weet in ieder geval dat ik een paar jellies op mijn lepel heb. Het moment van de waarheid. Ik weet niet of ik dit durf. Het is echt 10 uur 's ochtends. Let's go. Weet je wat het is? De smaak is echt best wel lekker. Het is zoet. Het is inderdaad een beetje suikerspinachtig. Ook een beetje aardbei. Een beetje druif. Maar mijn hersenen zeggen zo hard nee hiertegen. Omdat het er zo... raar uitziet en ik het net zelf heb gemaakt door een paar poedertjes bij elkaar te gooien. Maar het is wel echt heel lekker als ik heel eerlijk ben. Ik merk geen eens zo heel erg veel van die jellies moet ik zeggen. Ik proef ze wel, maar ze zijn niet zo zeg maar jelly als ik dacht. Ik had verwacht dat het echt van die grote balletjes zouden zijn met zo'n hele dikke rand die dan zo kapot spat in je mond. Maar het zijn gewoon zachte bolletjes eigenlijk. Ik vind deze wel eigenlijk heel lekker. Ik zet net de camera uit en ik kom dit dingetje tegen. Ik had natuurlijk dit rietje moeten gebruiken om het op te zuigen. Daar heb ik helemaal niet meer aan gedacht. Maar goed, als je dit setje dus uit gaat proberen, doe het met het rietje. Blijkbaar is dat nog leuker, lekkerder, grappiger. I don't know. Oké, nou ja, dat was de kit voor vandaag. Het eindresultaat. Je ziet de jellies bijna niet meer waar het eigenlijk om draait. Maar je proeft ze wel. Het smaakt ook echt zo schuimig in je mond. Het is echt
te weird, echt. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om weer eens een Japanse snoepkit te zien. Zo ja, laat me dan alsjeblieft weten in de comments, want dan ga ik er gewoon weer meer maken. Ik had er op een gegeven moment zoveel gemaakt dat ik het echt even zat was, maar ik heb er nu weer heel erg veel zin in. Dus let me know en dan zie ik jullie maandag weer. Heel veel hartjes en tot de volgende keer. Doei doei!